Een hele goeie joen en welkom bij alweer de allerlaatste aflevering van Clipcar Plus van dit seizoen. Ik sta in Ljouwert op het plein tussen de beide hege squallen van Ljouwert. De NHL aan die kant en Stenden aan die kant. En ik sta hier net verneerd, want in Kwatten vindt er een music battle plak tussen deze beide squallen. Is alweer de tweede editie en ik praat met deze jongen naast mij. Koen, daar wist er alles van, hè? Bijna alles. Nou, heel veel dacht ik. Ja, misschien wel alles. Ja, want hij is een van de groenlezers van deze Music Battle 048. Dadelijk is er volle meer hoor, maar ja, we doen zelfs nog volle meer in deze aflevering. Douwe Talma is bij de kast, die hebben een nieuwe cd maken en een clip. Bij Noorderwien is het hier leuke Frieske Granger alternatieve bandje Sprokkelhout. Maar we beginnen met de allereerste clip van Joen. En die komt van de man die het vliene hier nog de popprijs van nije beste Frieske act won. Het gaat om Thomas Azier. Hij is op dit stuit heel druk dwanden met de opnames van zijn nieuwe plaat. We wonen ik heel graag naar hem toe om daarover te praten, maar hij is heel druk met die opnames. Dus hebben we wel wat oors voor hem in petto, want hij had 2 weken geleden zijn nieuwe videoclip online zetten. En dan kunnen we er zelfs net omheen om die no shame te laten. Hier is hij.
paar weken geleden hierin wij de nieuwe plaat van De Kast in dit programma. De videoclip van Twalling Seal. Dit nummer is afkomstig van een nieuw album van de band. Dreamvlecht in de Tiet. Ja, en zijn titel vreegt het vanzelfs om een uitnodiging om daar eens even lekker over verder te praten over het verliezen. Dus sturen wij verslaggever Douwe Talma naar de band aan. Ah, Klipke. Ja, goeie. Goeie. Ziet ze? Ja, en dat bist. Ik ben van Clipcar. Oké, ja, nou kom goed uit. Ik ga een zender om. Mooi. Ik heb een beetje geleerd denken om. Dit is dus plakje. Ja, mooi no. Ja, Kun je wel hard worden. mooi. Ja, en ik zie wel een piano, een gitaar, dus een muzikantenhuis. Ja, nou, dan kan ik achter de piano zitten en dan ontstaat er soms een versje. Ja. Nou goed, ik ben meer gitarist. Je gebeurt het wel en verderop dan zit ik in de studio en dan maak ik een soort muziek. Ja. Het is net mijn eigen huis, het is van het kerken, dus ik hier het. Ja. Nou, hoe naar de kast. Ja. Hoe gaat het met de band? Ja, goed. We gaan een mooi freestalig album maken en daar hebben we heel wijs mee. Nou, binnenkort spelen we op iPop. Goed, die nieuwe cd van je. Er zijn dus een aantal nummers, hij dus op nieuwe opname, maar er zijn ook een aantal nieuwe nummers op die plaat loon ik aan. Ja. En hoe ben die nummers maken? Hoe is dat gaan? Ja, er komt eigenlijk altijd in je mij een idee. Sommige dingen schrijf ik wel te jaren. Maar in dit geval bijvoorbeeld van Twalling Seal is het laatste versje. Kwam Kees, die kwam mijn gitaar even en ja, dat vonden wij al super. En, dus Siep zei, ik wil er graag al maken en ik wil er graag een tekst op maken. Dus Siep en Kees gaan dit nummer maken. Nou, kom binnen. Bliksem, wat een gitaar. Sommige nummers, en dan had je een speciaal geluid nodig. Ik nam Scotcheline mijn Janice op, die band van Janneke Brakels. En die bassist die helemaal gek van die blauwe Fender. Oké. Dus die gaat daarop inspelen. En ik zie je ook een bijzondere scala en al je bijzondere platen op achter doen. Nou ja, voor de verkoop van meer dan 50.000 exemplaren van de CD MC Noorderzand, toen we direct naar muziek gezet. Ja, ik ben nou aan de band, jongen. Dat is dan wel een heel bijzondere van mij. Ja, ja. Dus daarom had de na idee ging het. Ga je hem tegenwoordig als de kast oor ambities als vroeger? Ja, als je met muziek bezig bent, dan blijft dat gelijk. En zie je gewoon prettige dingen heen dienen in het verliezen. Maar ja, als je met zo'n cd bezig bent, zoals Dreamvlecht, nou ja, dan ben je er zo gedreven mee bezig. Dan was je gewoon het beste uithalen. Is het zo dat de beste nummers de nummers binnen die het snelste ontstaan? Nevens daar? Nou, voor mij geldt dat wel, ja. Bijvoorbeeld de muziek van een nieuwe day. Ik denk dat ik daar niet langer dan een half uur over gedaan heb. Dus gewoon, dat kwam, ik zat achter de piano, ik woonde toen nog in Engwierum en ik keek uit over de weilanden. En dat kwam er gewoon zo vloeiend uitrollen. En dat soort momenten, daar zoek je eigenlijk naar als componist. Maar dat lukt dus lang niet altijd. Hoe zit het met de toekomst van de kast? Ja, dat weten wij ook niet. We bekijken het nu gewoon per jaar en we zien wat er binnenkomt. En dat is hartstikke leuk om dat te doen. En wat er niet binnenkomt, dat komt er niet binnen. En we hebben daarnaast allemaal onze eigen dingen. Maar het is, zodra we bij elkaar zijn, is het weer hartstikke gezellig en is het weer leuk om te spelen. Maar we hebben niet echt toekomstplannen in de zin van dat we weten wat we over 2 jaar aan het doen zijn. Denkst je zelf nou nooit eens van, verdikken het landelijke succes van de kast is dus doe uit de hand glipt? Nee, dat denk ik net nee. Want er komt erachter dat muziek maken, dat het belangrijkste is. Dus zouden we deze cd maken, gaan de warmte wedstrijd met makers. Dat is veel grotere succes eigenlijk. Succes is maar een momentopname. En dat gebeurt hier dan even. En verder dan mag je gewoon weer met die dingen al verder gaan. Dat is ook heel belangrijk. Succes komt en gaat. Absoluut.
Dus Dat geldt voor iedereen. en dan komt Aap uit de mouw. Dan komt de avond de mouw, ja. Nou, bedankt voor het interview. Mooi dat het even zo koer. Ik zou zeggen, een soort sterkte ermee de komende tijd. Succes met je naar CD en tot de volgende keer. Ja, oké. Wat is dit nou, man? Je had ook beloofd dat Femke zou komen. Ja, dat zou ik. Echt weer Omroep Friesland. Sturen ze elke lok in een pak. Heer is leuk, maar dit hè. Ja, ga maar hier maar. Zanger en muzikant Laurens van der Meulen had al een heel soort projecten op zijn namen staan. En het nijste heet Wolkenkrabbers. In 48 uur tijd nam er een plaat op met Douwe Dijkstra. En die plaat is vergeest te downloaden van zijn website. Ja, en professional dat er is ook al een videoclip en die heet Andrei Samurai. Those who are lazy shall not eat. And those who lie shall not sleep. And those who steal will get pain. And those who cheat will scream in vain. Don't you dare to taunt the rules. It has been the death of many fools. En voor de nostalgisten onder us, Wolkenkrabber is echt te keer op cassettebandje van zo'n 50. Ja, ik zei het al, ik ben dus op dit plein tussen de NHL en Stendenhegeskwallen om te praten over de Music Battle van Ljouwert. Die Music Battle is onder andere betocht door deze man naast mij, Koen Haringa, of net? Dat klopt. Ja. Vertel, waarom? We hebben het bedacht omdat er op de NL en Stenden altijd veel gesproken wordt over rivaliteit tussen de beide scholen. En als je hier op school zit of lesgeeft of zo, dan is die volgens mij ook best wel voelbaar. En wij vonden het een mooie oplossing om aan die rivaliteit een podium te geven. En dat is deze bandcontest geworden. Intussen is dat alweer zo'n 2 jaar, want dit is alweer de derde editie van de Music Battle. Hoe zucht die Music Battle er correct uit? Bands die konden zich inschrijven om mee te doen. En daarbij was de voorwaarde dat er tenminste 1 bandlid op de NL of Stenden zat. Had je hier op het plein wel eens slaanderij west of iets dergelijks? Ja, maar wel georganiseerd.
Want we hebben voor de tweede editie hebben we een knokpartijtje in scène gezet. En als teaser zeg maar, voor de music battle. Er zijn 5 bands. De eerste is Insurrection. De tweede is Alligator Running Shoes. De derde is Sea-Rock, dat is een rapper. De vierde is Stone Crops, dat is een pop-jazz bandje. Uit de derde voorronde kwam Stuart Mavis. 28 maart is de finale. Waar is die? Kunnen mensen er samen heen? Hoe werkt het al hier? Vertel. Die is op 28 maart inderdaad in Podium Asterix in de oude gevangenis. Dat is misschien wel de mooiste zaal van Friesland. De entree is €5. Nou ja, €1 per band. En het begint om 8 uur. En mensen kunnen uiteraard gewoon komen. En dan halen ze een kaartje bij de deur. In de radiostudio van Noorderwien stie Kwartlien de Fries-Grenzer band Sprokkelhout. Deze band stie ik al op het podium van Noorderslag en op het Simmerdijsfestival in Drachten. En als nou op 28 maart net naar de Music Battle worst, kist altijd nog naar Simplon in Greensta, want dan stiet de band in de hele finale van de Pop Groningen Talent Award. Revolution us all when the ash of the fire. Little people sitting behind the residues of their homes, they're obese with dissolution. The blood running through their veins is still filled with the saccharine of disappointment and disdain. Transporting the horrors, but feeding the brain. And some of this blood will warm them again. It seems hard to accept that everything we fought for, the sacrifices we regret, led us into a circle of occasions regressing us back to the start of this seemingly infinite future past. Once again, one stanza, followed by many, but soon the leader possesses the power, the radical plays the game. Oh well, what is left of your ideas now? What is left of your ideas? What is left of your ideas now? Ik ben Jesse. Ik ben de zanger en bassist bij Sprokkelhout. Dit hier is Nelis. Hallo, ik ben Niels. Ik ben de drummer van Sprokkelhout. Wij zaten allemaal op dezelfde school, Predinius. Het is een gymnasium, dus je gaat naar Rome. En daar zaten we in dezelfde groep. En dat is heel erg aangeslagen. We zijn daar in Rome nog naar gitaarwinkels gerend om gitaren te halen. En toen hebben we daar zitten spelen. En dat ging heel goed. Ja, en toen kwamen we bij elkaar en we hadden toen wat nummertjes van elkaar en wat dingetjes geprobeerd. En dat klonk zo toen lekker van, nou, dit gaan we gewoon doen. Ik zie het hier eerst in Drachten ik zie het in Drachten op scholen en dat lijkt me net zo. En toen dacht ik, nou, ik probeer het in Greens, hier een soort van technisch gymnasium. En dat leek me wel wat. Dus ik ben naar Greens gegaan en het bevoel me wel eigenlijk. En jullie hebben ook meegedaan aan kunstbenden, toch? Yes. En dan nog in de finale gekomen. Ja. Klopt, in Amsterdam. Ja. Dat was na een half jaar. Toen bestond de band een half jaar. Ja, het was ons derde optreden, de voorronde van de kunstbende. En wie weet dat we tegen de zomervakantie, dat we misschien dan de studio weer induiken. Ik studeer nu nog kunstmatige intelligentie, om de rug. En ik denk dat ik na mijn bachelor een conservatorium ga doen. Ja, ik zit nu nog op de middelbare school. Ben ik over 1,5 jaar klaar. En dan hoop ik door te stromen naar het conservatorium. Ik doe nu een vooropleiding in Groningen. En ik hoop naar Utrecht of naar Amsterdam te gaan. En daar een conservatorium te volgen. Wat is de meest populaire Frieske videoclip van dit moment? Hier is de uitslag van de stemmerij van de Oranje Wieken. Nummer 3. Mindracer, My Ain't Going Out Like That. Nummer 2. Denise Rivera, My Decent.
Nummer 1. Linde Nijland en Bert Ridderbos, My Traveler. Traveler, why do we go so far from home? Traveler, why need we stay so far away? There is no end. The roads are summer sunset. There is no end. In evenings grim and grey, cool ending of a summer's day will end up in a winter days. The night's an endless place we dwell. You've hardly wept, not since we left, though it is long since we have slept. Traveler, why do we go so far from home? Traveler, I feel ashamed to live in vain. This life's in vain. What can I do to change my way? What could you change? I've known you all my life and you look still the same. I've heard you all along and you are still in pain. From town to town, from inn to inn, till closing time, we'll dance and drink and talk in rhymes and sing. En dit weer de laatste aflevering van Clipkar Plus van voor de simmer. Na de simmer ben we er gewoon weer en in de tussentijd is er Clipkar TV. Een programma met non-stop videoclips uit Friesland om 4 uur middags en om kwartiertoven nachts. En nog een hele leuke muziektip. Elke vrijdagmiddag is er Noordewien live met Willem de Vries. Op radio en televisie kiest tussen 1 uur en 4 uur middags geniertje van de Frieske muziek. Ik zou zeggen Sjen en Jerre. Als ik daar net mijn zag, wees ik die een prachtig mooie simmer, maar een heel soort zinnen en oorgauw. Dag!